Een heel leuk onderwerp, de Chi-Chi's. Die zijn inmiddels onlosmakelijk verbonden met Curaçao. Het is dankzij jouw inzet van vele jaren. Voor de mensen die niet weten wat de Chi-Chi's zijn, wat zijn dat? De grote zus. Ja. In Papiaments, dat naam, dat beeld. Ja. Voor mij ontstaan 15 jaar geleden als een kleimodelletje, nu in gips makend en in alle materialen. Ja. Maar de naam zelf in Papiaments bedoelt grote zus. Ja, en je ziet ze nu overal, van klein tot groot. Waar is de grootste nu op Curaçao? De grootste zit bij ons in de factory zelf. So dat zit in Santa Catarina, of we noemen het de east side of the island. So als je aloe vera plantage wil doen, ostrich farm gaat doen, dan kom ook bij mij langs. Ja. Dus free from entrance, so kom maar even in. En dan kan je echt de grootste Chi-Chi zien. Die is nu 3,50 meter bij 3,50 bij 3,50. Kan het nog groter of niet? Ja, het kan groter. Ik heb mooie plannen. Daar ga ik jou dan weer opbellen. Daar ga ik je opbellen. Maar het gaat eigenlijk dan ook meer naar de barrio's. Ik wil de Chi-Chi in de barrio's nu brengen. Ze staat inderdaad, wat je zegt, op mooie locaties. Ja. Maar we willen nu die Chi-Chi maybe ook aan spleet houden of zo. Ja, iets doen. Leuk. Want je ziet, het is populair en wat ook heel mooi is, je ziet als mensen een Chi-Chi kopen, dan wordt het ook op sociale media. Dan zie je deze gaat naar Nederland of deze gaat naar Amerika toe. Dus het loopt goed met de Chi-Chi's. Ja, ik moet echt zeggen, we zijn echt geblest. Het is echt zo. We hebben op het moment nu 100 nummers uitgedeeld voor de painters. We zijn echt 100 dit jaar. Het is echt enorm. Actief zijn er nu 60, 65 painters. Die zijn ook echt actief op de payroll. En 20 employees. En we zijn nu met een branding en businessstructuurverandering bezig. Dus we gaan ook in een nieuwe phase. En dus echt enorm spannend. Als je langskomt kan je dat ook zien. De experience bij de Art Factory is natuurlijk ook altijd echt superleuk. Ja. Apart van workshops maken, de grote Chi-Chi's nu ook. En dan storytelling, dat is wat wij eigenlijk ook aanbieden en wat we ook naar buiten willen brengen. Ja. Ja. Want dat is voor de mensen, hè, bij de Serena in Santa Catarina, Serena's Art, zijn er workshops, kun je de grote Chi-Chi zien. En in de stad zelf, in Punda, is een winkel van Ja, dat klopt. We hebben onze winkel inderdaad in Willemstad. We zien het en ja, leuk. Ja, dat is, daar hebben ze ook nog een paar mooie, leuke plannen voor de volgende jaren. Maar inderdaad in die kleine Hansi, Windstraat. Een kleine fijne winkel met mooi personeel. Die doen daar ook zelf handwerk ook. Ze zullen er ook veel aan zetten. En inderdaad natuurlijk goede klantenservice. En alle stories vertellen. Alles wat er om de Chi-Chi. Als je vragen hebt, kom maar bij alle mijn collega's. Krijg je soms ook foto's van als het Chi-Chi meegenomen is naar het buitenland, dat de mensen laten zien, kijk hier staat hij nu? Ja, we inspireren dat ook een beetje. We hebben al jaren geleden Chi-Chi Abroad als een hashtag. Zo kan je ook echt vinden, de mensen doen het ook en ze gaat ja overal naartoe. Ik heb Zuid-Afrika, Dubai, ze zit natuurlijk in Berlijn en ze zit overal. Ze zit in Amerika, Canada, noem het maar op. Ik heb ook Chi-Chi's van de Philippines. Zo waar die mensen hier die ons bezoeken, die nemen die Chi-Chi's mee. Ja. En voor de mensen die niet op bezoek komen en toch zeggen ik wil een Chi-Chi hebben. Ja, nou hebben we nu sinds de COVID-periode kan je ook op de website dan Chi-Chi online shop even kijken. Dan kan je natuurlijk ook een Chi-Chi kopen. Dus dan hoef je niet naar Curaçao te komen? Nee, maar ik wil natuurlijk dat iedereen op onze eiland komt. Ik ben een vertegenwoordiger voor de mooiheid van onze eiland, van de kleuren, van de mensen, van de natuur. Ja. En mijn insteek was ook al die jaren geen online shop, echt niet doen. COVID had me daar een beetje in gedwongen en we doen het ook op low profile. Ik vind de belangrijkste, kom je naartoe, ontmoet ons. Zie hoe die Chi-Chi's gemaakt worden, want dat zie je in de factory. Je kan zien hoe we de mallen openmaken en hoe de mallen weer dichtmaken. Je hebt echt contact met Chi-Chi painters en Chi-Chi employees. Daarom gaat het. En natuurlijk als je niet kan komen of je wil iemand een cadeau geven. Dat kan ook. Het kan ook. Je zit op het eiland, maar je hebt iemand die zit in Europa of in Canada. Dan kan je ook voor die persoon natuurlijk ook een Chi-Chi bestellen. Dat kan maar natuurlijk het mooiste is gewoon bezoeken. Doe het met ons. En kom hier. Hey, hartelijk dank voor al je werk daarvoor. Ik hoop dat veel mensen een bezoek komen brengen aan Serena's Art. Dat ze naar de winkel kunnen kijken en dat ze hun Chi-Chi's meenemen over de hele wereld. Ja, voor de goede samenwerking in de toekomst in het toerisme. Dank je wel ook voor dit interview. Graag gedaan.